Madak is een verwenmerk. We verwelkomen dagelijks heel veel klanten die terugkomen bij ons voor ijs, macarons en chocolade. En we zitten eigenlijk een beetje tussen retail en horeca in. Als snelgroeiend merk in Nederland zijn we gegroeid van 3 winkels naar 15 winkels. En onze supply chain moest daar ook in meegroeien. De winkelpunten waren uiteraard de eerste focus. Dus we hebben eigenlijk van daaruit onze kassaoplossing uitgerold in alle vestigingen. Maar daarnaast was het ook heel belangrijk om alle operationele flows, dus vanaf de productie van hun producten tot de distributie, het opvolgen, de facturatie, dus eigenlijk alles wat met de operationele activiteiten van Madak te maken had, hebben we eigenlijk in dat project geautomatiseerd. Waar we voorheen werkten met verschillende programma's en Excel-sheets, hebben we alles samengevoegd tot één geheel en dat is Becosoft geworden. En van kassasysteem tot aan warehouse management systeem hebben we alles geautomatiseerd en daarna gekoppeld de Newland handterminals. En deze handterminals maakt het van ons mogelijk om alle data dichtbij te hebben en ervoor te zorgen dat we alle gegevens up-to-date hebben. We hebben de MT93 Megaterra gebruikt. Het moest een toestel zijn dat sowieso goed in de hand ligt, een goede batterijduur heeft. Voor ons was het vooral ook belangrijk dat het toestel future-proof is. Dat hij eigenlijk alles aan boord heeft dat we verder kunnen blijven doorontwikkelen voor die klant. De eerste kennismaking met Newland AIDC EMEA is al heel wat jaren geleden. We waren eigenlijk op zoek naar een goed product om onze mobiele software op uit te rollen. We zijn uiteindelijk bij Newland terechtgekomen. Omwille van het feit dat we daar een hele goede begeleiding en ondersteuning kregen. We waren eigenlijk ook wel overtuigd van het product en de kwaliteit. En dat is ook nadien wel gebleken. We hebben heel wat van die devices in de markt staan vandaag. De stabiliteit van het toestel is heel goed. De uitval is eigenlijk verwaarloosbaar. Dus als we kijken naar de lifecycle van het product en ook de total cost of ownership, is dat eigenlijk een fantastische oplossing. En het grote voordeel ook is dat Newland echt wel luistert naar zijn klanten en de producten echt blijft bijsturen op wat wij als softwareontwikkelaars nodig hebben. We hebben meerdere keuzes overwogen. Onze keuze is uiteindelijk gevallen op Becosoft en Newland, omdat we met Becosoft een geïntegreerd systeem hebben. Van aan de kassa-aanslagen tot ons warehouse management systeem. En in de winkels kunnen we met handterminals actief de voorraden bijhouden en zorgen dat we geen neefverkoop hebben. Ja, natuurlijk, software implementeren is niet alles. De users moeten er nog mee gaan werken. Wij zijn daar enkele dagen op locatie geweest en hebben met de store managers, maar ook met de key users getest en training gegeven. Maar we doen ook nog wekelijks remote sessies om zaken toe te lichten of te verbeteren. We merken nu dat we meer grip hebben op onze data. We zien dagelijks wat er gebeurt op de werkvloer. Onder andere doordat wij actief alles bijhouden in Becosoft op de kassa. Maar ook in de handterminals, waar we actief zien dat de cycle countings worden gedaan. En zo voorzien we klanten dagelijks van verse producten.